De Tonner! Cspel.nl Frank Jan, FJ, Franka. Wij staan hier als oud achterban omdat wij trots zijn. Trots op hun benoeming als Prinsen Heidleuvers en trots omdat wij menen ook een beetje aan de licht van succes te hebben gestaan. Carnaval zit in uw genen, dat kan niet anders. Uw vader was Prins Jan der Kommersotters, uw moeder adjudante van Prins Bolleke, uw oom van vaderskant, Prins Jannes de Derde. En uw oom van moederskant, Prins Hendrik Jan van, die kent ze nog, de Kippendonkers. Het carnavalsvirus zit dus in uw bloed en is u met de paplepel ingegoten. Wij zagen de beelden van uw opkomst. De Zwollenaar spelend op uw trompet kwam u uit het Eileuvennest. En wij gingen spontaan 30 jaar terug in de tijd. Want 30 jaar geleden bent u geboren als donderzottertje in het jaar van Prins Theodor de Eerste. Prins der Tonnenzakkers. En die kreeg iedereen gekken op de knieën met zijn trompet tijdens het spelen van het nummer 1 mee. Toeval? Wij denken het niet. Als kereltje van amper een jaar oud stond u in uw loopwagentje s'avonds vooraan bij de abdicatie van diezelfde Prins Theodor. Ja, jij hebt hulp, ik niet. Als 11-jarig mannetje was u prins Frank Jans, jeugdprins van de Eileuvers. En nu, als 30-jarige papa van uw eigen kleine prinsje Jelle, staat u hier als prins Decimel.nl, prins der Eileuvers, stadsprins van Sassenon. De Eileuvers hebben een goede keuze gemaakt en mogen trots op u zijn. Maar wij, als uw carnavalsmoeders en vaders, zijn super, super trots. Vanuit gefeliciteerd met je benoeming. Alaaf. Achterban van de Tonnen, dat is een diepe buiging namens ons drieën, denk ik wel, voor jullie. Alaaf. Dit is toch inderdaad het nest waar wij op zijn gegroeid en waar wij het carnaval hebben leren vieren. De zolder van de bierton, elk hoekje daar kenden we nog. Uiteindelijk toch vanuit die ton overgevlogen naar de Eileuvers, maar desondanks altijd ook nog met jullie het carnaval mogen vieren. Dat zie je denk ik de vereniging. Wat is echt een beetje emotioneel van op dit moment. Bedankt dat jullie met z'n allen hier zijn en geniet ervan. Ik heb er geen woorden voor. Sorry. Thank you.
Ja.